Gaan heet ik u namens de stichtingen Meg en Schug van harte welkom bij de uitreiking van het boek Vislingen. En historische mijlpalen sinds het geleen 2015. En speciale woord van welkom aan Wethouder de Geyle, die, zoals u misschien weet, welzijn in zijn portefeuille heeft. En wat is nou voor ons mensen belangrijker dan welzijn? En dan wil ik nu graag het eerste exemplaar van het boek uitreiken aan Wethouder de Geyle. Dankjewel, Wiel, voor het prachtige boek. Ik blader er wel doorheen voordat ik er iets over zeg. En ik kan in de snelle scan al zeggen dat er mooie foto's in staan en veel jubilaris, en dat is goed. En zeg mijn gedichtje in de microfoon. Mijn knieën vullig bibberen, mijn maag is van streek. En mijn geheugen leed me af en toe in de steek. Maar dat is niet erg, ik ben blij. Het belangrijkste is, ik ben hier. Ik hoef geen prijs, daar zit me niet in gegangen. Wel, dat ik hier voor u heb gestangen. Misschien een beetje applaus even mee op de zaan, want ik word erbij op de dialectdag van Geleen. Als de kerndag zijn, dan is weer iedereen blij en gelukkig dat ze weer bijeen was en dat ze nog eens gezellig kan zitten, dat ze eens gewien kon drinken en dat ze nog eens lekker kon eten, want ik zeg al, meneer Hielkes, ik zie hem daar zitten, dat was vroeger nog een hele goede jager. He, want ik heb hem nog een keer een hond verkocht met meneer Hielkes. Het was een hele paarse hondje. Tegen een hondje zag, kom ze hier of kom ze neer. Zo'n hond was dat. En dan loesterde hij, of dan loesterde hij neer. En dat wist het hondje van tevoren, als meneer Hielkes met hem op jacht was, dan ging die hondje achter een boom, zo, dan riskeerde niks. En dan zijn we een keer in Elslo op jacht geweest, weet je nog. En er stond geen boom. Enfin, dan heeft er een nieuwe hond. Maar niet dat je was. Straks dan gaat je weer naar boete. Leef het leven van de dag. Ga je lekker amuseren. Dan pak ik nemens af. Tref je dan een gewone liefde. En zet Cupido wel raak. Kijk ik dan diep in de ogen en zeg, doe bis mijn smaak. Alleen komt er bij, weer door de weg nog in de hoes verbieden hier. Want het is toch zo gezellig en zo geil dat iedere keer.